In de serie Die Andere Vrouw ga ik op bezoek bij krachtige, inspirerende en creatieve Limburgse vrouwen. Maar nu ben ik heel benieuwd, hoe ziet de nieuwe generatie vrouwen hun eigen toekomst? Dat gaan we vragen op het Sofianum in Gulpen. Ik zie mijn toekomst voor me met een hele goede baan als juffrouw. Een stevige positie in de arbeidsmarkt te bemachtigen. Als bijna huisarchitect. Ja, gewoon gezond. Dat is het allerbelangrijkste natuurlijk. Dat toch ook bij een mannenteam ook vrouwen als fysiotherapeut kunnen dienen. Met heel veel vrijheid. Muzieklerares op een middelbare school. Dat ik nog een goede band heb met mijn familie. Iedereen gelijke kansen heeft in de samenleving, op de arbeidsmarkt, eigenlijk op elk gebied. Interieurarchitect of zo. Restaurant beginnen. Gelukkig. Verpleegster. En af en toe nog wat zingen. Ik wil dierenarts worden. Rechter. Ik wil later architect worden. Ik een geweldige man heb en 3 lieve kinderen. Ja, gelukkig en gezond. Dat is het enige waar ik op hoop. En wat maakt vrouwen zo onmisbaar in deze wereld? Zonder vrouwen was er geen leven op deze wereld. Omdat denk ik dat vrouwen iets meer structuur aanbrengen dan mannen doen. En dat zonder vrouwen denk ik dat de hele maatschappij sowieso in elkaar stort. Ja, ik denk dat mannen en vrouwen van elkaar heel veel leren. Maar ik denk dat ook meer mannelijke taken door een vrouw kunnen opgevuld worden. Ik denk dat de wereld ook een stuk opgeruimder is. Een positieve blik op de toekomst. Vrouwen zijn gewoon belangrijk. Mannen kunnen niet zonder ons.